Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Het wie weer even een beetje oplappen voor Cambuur. Nou, het verlies in Volendam al een weekend. De auto's zijn net heel dam gewend om te verliezen. En maar ja, het is geen schande verzeld in Volendam. Maar ze hier graag toch minimaal een punt oorhouden aan deze wedstrijd. Want een liet stikje wie het toch wel dat verlies. Ja, dat is natuurlijk. Je wil graag winnen. Bij het stadion hier vol zitten. We willen graag op 11 punten brengen. Maar dat ziet er net in. En achteraf weer een punt natuurlijk wie dik terecht was. Maar wat flan. En dat jet ik buis. We zijn net. We zijn wie we binnen. En we moeten alles samen bijzetten om zo goed te voetballen. En wedstrijden te winnen. Nou, dat weer nou net, krijg net goed genoeg. En dan mag ik net in hingen bloeien. Want ik krijg de laatste training aan hand. Ik ben met de jongen het eerste stukje. Zoals dat we ze wat inhouden, maar net inhouden. We zijn bovenaan komen omdat we dwaren. Omdat we goed voetbal kennen. Omdat we plezier erin hebben. Dan moet het net wezen dat we daar les van krijgen. Dus en dan weer later weer het weer prachtig. Dan voetballen ze weer best. Ragnar Orad Magoen dus weer een keer in de basis bij Cambuur. En hij begint op het middenveld. Net op de vleugel. Daar zit Mitchell Paulussen. Het hier misschien ook oorsom kennen, maar trainer Henk de Jong die leidt uit waarom hij het zadel zetten had. Het hier mij Stanley Akkoy kennen. Alleen Stanley hier eigenlijk de hele week wat lest. En die houden we het voorzorgen maar een beetje aan de kant. Ik heb altijd de broek van mij, zodat het nodig is. En ik had er wel vertrouwen in. We hadden er al even vertrouwen in. Ragnar is op de zijkant goed, maar het is een zien eigenlijk. Nou, let hem dat machine. Hij traint echt heel goed. Hij is naast het voetbal is mij van alles bezig, dus positief. En laat maar gaan. Ragnar Orad Magoen dus weer in de basis. En hij is blij met dat basisplakje uiteraard. Ja, zeker. Heel erg blij mee. Natuurlijk een tijdje weer ernaast gezeten en ik ben blij dat ik dan nu weer in de basis mag beginnen. En hij begon dus in de basis. Orad Magoen. Mitchell Paulussen begon in de basis bij Cambuur, want Isaac Colon is er nog steeds net. Maar het doet al hier niks, want Cambuur hier razend uiteindelijk. Hier is de onverloede rechterkant. Die bal die komt bij Jamie Jacobs. Nee, die komt hij net. Want er zit een voetje tussen van Henk Dijkhuizen, de centrale verdediger van Top Os. En die tikt de bal achter zijn eigen keeper Ronald Koeman. Het is dus een eigen doelpunt van Dijkhuizen. Hier die het net dien, dan hier Jacobs het wel dien. Maar die bal is oer de line west. Het is wat dreig te zijn, maar het is wel degelijk een doelpunt. En zag dit Cambuur al na 6 minuten op een 1-0 vastsprong. En zette de Ljouwters terug. Hier komt de diepe bal op Robert Muren. De topscutter van Cambuur had er al 15 inlezen, maar deze mist hij. En dat zou een tikkie symptomatisch worden voor de wedstrijd die Robert Muren speelde in de uitwedstrijd in Top Os. De voorzet van Muren werd nog naaistikt terug Antonia en zo bleef het 1-0 voor de Ljouters. Daar werd het al makkelijk 2-0 bij ze kennen hier. Op een eigen onval van Cambuur over de linkerkant kan die bal in de 16 meter gebracht worden. En dan komt de verdediging van Top Os er net lekker uit omdat Cambuur heeg druk zet. En dan is daar het schot van Orad Magoen. Mooi schot, maar keeper Koeman pakt dat. En is echt deze kans verlenging. Dit is een enorme flater van Doke Smit. A, communiceert hij totaal net met Erik Schouten. En B, is de paas helemaal niks. En dan kan de voorzet komen. Die komt vanuit de rechterkant van Butner. En die krijgt die bal daar bij Rommens. En Rommens wordt verdedigen terug Orad Magoen. En dat doet hij net al te handig, laat ik het samen uitdrukken. Het is net een hele zwiere oortreding. Zeg maar, Joutemal krijgt een tikje Rommens onderuit in de 16 meter. En het slachtoffer Marcel van een halve meter het vonnis voltrekken. En dat doet hij Stevens kansleers. En daarmee zit het 1-1. Dat is een wonderbaarlijke tussenstand. Want hoe hier Cambuur dus al de grootste kans en hoorn. Hier komt een corner on voor Top Os. En boem, dat is die centrale verdediger Rick Stuy van der Herik. Die kan heel veel vrij inkoppen. Omdat Erik Schouten werkelijk, totaal net ingrijpt. En dus had die centrale verdediger van Top Os gewoon de kans om in te koppen. En dan maakt het er heel handig gebruik van. Hier is de onval over de linkerkant van Cambuur. Komt die bal nou wel bij Muren? Nee, die komt net bij Muren omdat hij de poort net maar uit ging uitstrekt. Want dan hier die erin zitten. Dat is de tweede kans van Muren die het om zeep geholpen wordt. En zo bleef het 2-1 in het voordeel van Top Os. Maar het is Cambuur dat de onval ziekert. En hier is de spits van Cambuur wel heel scherp. En helpt hem maar de linkerpoort prachtig om.
is Koeman kansleers en komt Cambuur op slag van rest op een 2-2 lieken ze staan. En dan zorgen de Meireizige supporters weer al je perspectief voor een succesvolle jongen in Os. En dat perspectief krijgt Stal. Liek het hier als Muren weer alleen nog van de keeper komt en de bal er weer net in krijgt. Het Witse staat er gewoon een obsessie voor de spits van Cambuur in deze wedstrijd. Prachtige kansen, maar net scoren. En dat is het grote probleem. Hier is Muren maar een voorzetje met de hollen van Jamie Jacobs dichtbij een wollendoelpunt. Maar ik deze git er net in. Dat kun je net heel kweer aannemen. Want hij weer er wel heel raar bij. Maar zo pakt Cambuur maar net de vastsprong werd zo eigenlijk een meer als recht op hebben. Ja, en als je de kansen net benutten, dan weet je het. Dan kun je het lid op een oors krijgen. Weer een kans van Muren. Weer een schot dat voorlangs gaat. Weer een bal die het net lekker rekken wordt. En staat er gewoon begeer dan te leeuwen in die oude voetbalwet. Dat als je zelf dan net scoren, dat de Chimpartij dat dan uiteindelijk wel doet. Hier is de onval via Piqué over de rechterkant. Het schot is van Piqué, maar het pakt toch de keeper van Cambuur, Sonny Stevens. Dit is Klaas Wels, de trainer van Top Os. En die zorgt dat zijn ploeg, nou ja, nog altijd net op een beslissende achterstand zit. En dus zit ik hij perspectief. Hier is het op een ei Piqué die het op de rechterkant ervan trok gaat. Keeper Stevens die het voortverrot net echt lekker ingrijpt door de verdediging. En daar is het schot van Stuyf van der Herik. Hij maakt het zijn tweede doelpunt in de trede van Top Os. En het zijn alle verhoudingen in zit de thuisploeg dan wel voor. Hier Stevens kan die bal net klein vastkrijgen. En in een melee van spelers is het de centrale verdediger van Os die de kopper het beste bij houdt en scoort. En dan wordt Cambuur in de achtervolging. En dan lukt maar weer blikken dat het verschrikkelijk dreig is om ja, toch dat ultieme gotje te vinden in een heel erg versterkte defensie. Dit is een tik die het uitdeeld wordt door Delano Ladan. Hij is in het veld komen, maar zit er net lang, want hij krijgt de rode kaart van de scheidsrechter. Nou, deze overtreding op de speler van Top Os. En daar kun je altijd net een volle commentaar op hebben. Die rode kaart is wel terug. En dan moet Cambuur verder nog een goed kwartier met Siejerman. 3-2 achter in een zwierverdediging Top Os. Kinder nog een doelpuntje maken worden. Kinder nog een gelijkspeeltje uithellen worden. Oh, dat liep het er haast op. Want dan is het derde inzet van Leon Kaak op de eigen peel. Dat wie haast de tweede eigen goal van Top Os. Maar het komt er net van. Het bleef 3-2. En Cambuur is mij wanhoop op ziek naar die 3-3. Dit schot van Antonia had echt geen succes. En dan is het dien. En verlies Cambuur op een hele soere manier met 3-2 van Top Os. 30 kansen gehad, maar ze wouden er niet in. Eentje. Kut, meer wil ik er eigenlijk niet over zeggen. Nee, dat snap ik wel, maar ik moet er toch iets meer over vragen, want dan is natuurlijk wel de vraag. Ik heb hier een verklaring voor dat het al opeens dat ze er dan niet in schieten. Heb ik niet. Totaal niet. Nee, want het is net als de eerste er wel in gaat, dan worden de kansen daarna worden makkelijker. En het lijkt net of het er nu insluipt dat de keeper hem 2 keer pakt. En dan denk je van, ja, fuck. Nou ja, dan scoor ik voor rust even goed die 2-2, goed gevoel. Ja. En dan meteen naar rust, ja, weer zo'n bal dat ik dan recht op de keeper schiet. En misschien kom ik dan te dicht op de keeper, moet ik gewoon stiften. Ik weet het niet, het interesseert me ook niet meer. Het is geweest, we hebben verloren, het is gewoon kut. Henk de Jong, ik ben wel heel benieuwd naar die gemoedstoestand, naar deze wat bizarre wedstrijd eigenlijk. Ja, dat kerst voor ieder toch? Hè? Ja, je creëert tussen de 20 en de 30 kansen, denk ik zo'n beetje. En het is een 4-mans verdediging die helemaal in compact is. Ja, die hebben zichzelf de meeste niet voor de camera's had die dat aangeeft. Ja, dan verlies je gewoon totaal onnodig. Dit moet een wedstrijd wezen, dat moet 1-8 of 2-8 of 2-10. Nou ja, dit is de voetbalwet, hè? En als het zo just hoe we nogmaals in een ploeg die helemaal niet zakken, hoe we de kansen krijgen. Ja, dat is eigenlijk goed, alleen een massa meidje. En als ze net maken, dan gaan ze de oorkant erin. Maar als die wedstrijd winnen, maar dat doen we net. Dus ja, ik kan zeggen deze shit, hè? Dat doe ik net. Maar wat is dan de conclusie? Is het dan zo van, oké, we hebben zoveel kansen gecreëerd, we zitten ze er net in, dat kan een keer gebeuren, dus moet er voorwaarts of tilst het toch wat verder aan? Nou, ik til er vooral aan. Het gevoel van oké, we staan bovenaan en dat mij net om zijn nekken hingen. Dat zeg ik steeds wel, dat merk ik een beetje. Stoppen ermee. Ging het om je nekken? Nou, het mag net zo wel dat we dan kwijt binnen dat we dan denken, nou geven we. Dat gewoon de vrijheid houden van spelen. En dat is ik wat we creëren, dat is net normaal. Alleen ja, met volle scherper. Ik achterop in dekken, kwad zitten. Erik, Kelvin, Doken, kwatter zitten, opfretten, derde meer verdedigen, net om erom te hippen. Dan heeft Doken, de heeft hem vrij betierd wisselen. Ik denk, ja, het kind zal net langer. Nee, ze lieten hem vrij. En, dus daar hebben we voor een optie gekozen. Nou, maar klaar dat de week vrij betiert in de wedstrijd. Hè. Dus toen hebben we nog 10 genoeg, dan komt het 2-2. Dus het is net alleen die jongens schuld. Al met al de conclusie nou, dit doet zeer. Maar de kans die te creëerd binnen, kist er wel weer wat mee?
Ja, ik denk ik wat majoors. Of vreeg ik dit te betekenen, maar dat even zakje. Nee, maar dat zakje maar geen gekke ding doen. Maar je hebt zo precies hetzelfde wat ik zie. Hè? Dus zo simpel is het totaal onnodig. Totaal onnodig. En dit is de stand. Cambuur nog wel bovenaan. Net sinds het verlies. 44-22. Jong Ajax met 43-21. Kan de man die oor hinnen komen. Had ze weer te winnen van FC Dordrecht. De Graafschap in Volendam komen nou op 12 punten. Het wordt roze spannend. En ik zei het al. FC Dordrecht is nog altijd de nummerlijst. Maar 12 puntjes uit 21 wedstrijden. En ons af hier het Cambuurjournaal. Na je weekend dan speelde het Cambuur thuis in Jong FC Utrecht. Dat is de ploeg van oud-trainer René Haken. En dan ben wij direct weer met een nieuw Cambuurjournaal. Graag dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.